Ik wil eerst even weer omkomen op het waar van de Aroene dag. Van de morgen, de eerste buien, van de middag een stevig buiengebied wat door het zuiden, zuidoosten, midden en het noordoosten van onze provincie trok. En dat wie een buien maar zwieren tonger en dat wie een buien maar flink wat rein. Ja, het jet er al je bij. Het is een waartype maar die ingrediënten, hege wolkentoppen, vochtig en tegenwarmbaar en dan krijg je dit soort situaties. En dan terug naar Joen en vannacht, droeg is het nog net. Eerst is even wat rein. Ja, ik ben bij een buiig karakter misschien, maar kom eens op tonger. En verder hebben we het over temperaturen vannacht tussen de 13 en de 15 graden. En de zuid-zuidwestenwind matig en krachtig, de krachtige wind in het kustgebied. Morgen buien, een aantal buien, nee, een protte buien. Vanuit wat zij, maar kom eens op tonger, maar kom eens op windsticht, maar kom eens op flink wat wetter. Maar misschien ik wel weer hagel. En de temperaturen een stuk leger als we komen uit om bij de 18 of de 19 graden heen. En de wind is sterk, matig en krachtig, komt uit west-zuidwest. Ken ik samen hut wezen in het watergebied. Letter op de dag neemt de wind wat oud in de joentijd rein. Letter in de joen en in de nacht een droge periode. Dan zetten we terug naar Snijn. Dat wordt ik een dag maar nog een paar buien, vooral in het kustgebied. Verderop de provincie kent wel eens droog blijven. De zinnen erbij, dat is wonderlijk. Maar de temperatuur nog weer wat lager. Ik denk dat we uitkomen om bij de zonnetje of de 18 graden heen. En nog altijd die sterke west-zuidwestenwind, matig en krachtig. Manje, tiese, waanzin, petiten rein. Maar waanzin misschien nog wel wat zinnen en wat minder wetter. Maar tiese en manje minder toch wel flink weer te dagen. En de temperaturen 16, zonnetje op waanzin 18 graden. We maken morgen, maar weer even in het waarsje.